Vanmorgen is hier een anker wat bij de werkzaamheden aan de Waalkade is gevonden. Is door de genie opgehaald om in het Genie-museum in Vught een plaats te krijgen. De geschiedenis, de vermoede geschiedenis, hè, want 100% zeker weet je natuurlijk nooit. Maar de verwachting is dat dit toen in de oorlogsdagen hier pontonbruggen gelegen hebben. Dit anker gebruikt is om de bruggen vast te leggen, die tijdelijke bruggen. Ja, en bij de hectiek van die dagen en het opbreken van de brug het anker achtergebleven is. We zijn bij de genie terechtgekomen omdat toen het anker beschikbaar kwam, er was eigenlijk geen plek hier om op de Waalkade te laten liggen. Ik vanwege mijn achtergrond bij de genie dacht van hey, misschien zou het Genie Museum wel geïnteresseerd zijn in zo'n anker met zo'n achtergrond. Ik heb begrepen van de adjudant Raarmakers, de conservator van het museum, dat we het anker kunnen gaan zien nadat eerst gekeken is wat gaan ze ermee doen. Schoonmaken, conserveren en dan zal het nadat het museum weer open is, en dat is begreep ik 6 juni al, maar ik denk dat het anker dan in de loop van de zomervakantie beschikbaar komt. Maar daar krijgen we bericht van en daar houden we contact over en dat zullen we ongetwijfeld ook delen in de lokale pers. Zeker met dank aan het weer, maar ook met dank aan alle mensen die hier toch uiteindelijk voor gezorgd hebben dat en het anker loskwam, losgebrand kon worden, opgeladen is en nu goed op weg naar Vught. Dus dank voor alle medewerking, gemeente, genie, Bato.